Ja, dankjewel, Sint en Piet. Volgens mij ben jij daar sowieso echt goed mee bezig. Ja. Wat zit erin? Nou, hij is af hoor. We zijn helemaal tevreden. Kaas, moet ik gewoon eerlijk zeggen. Ja, ik denk nog niet echt dat ik dat kan missen. Hoi, leuk dat je kijkt naar de nieuwe vlog. Het is vandaag zaterdag 5 december. Sinterklaas, bedenk ik me nu. En trouwens ook, betekent ook dat Anna 7 maanden is. En de verjaardag van Job. En het is de verjaardag van Job. Job, gefeliciteerd als je kijkt. Mijn bril is zo vies, ik zie er niks doorheen. Ik weet zeker dat jullie het zien. Mijn nagels zien er niet uit, daar wil ik echt nog wat aan doen. Ik ga vanmiddag namelijk heel gezellig naar Marijn. En dan gaan we een soort, ja, kerstlunch, decemberlunch met elkaar houden. Eigenlijk zou Lot ook meegaan, maar die is zo druk met de verhuizing. Wat echt volkomen begrijpelijk is. Dat ze dat gewoon niet gaat redden. Vorig jaar toen we alle drie vlogmas deden, toen hadden we namelijk een van de eerste dagen ook met elkaar afgesproken om te lunchen bij Bagels & Beans. Nou ja, nu doen we het dan bij iemand thuis. En Marijn had volgens mij al allemaal lekkere vegan dingen en zo geregeld. Ze stuurde me al wat berichtjes. Dus ja, ik weet zeker dat dat echt heerlijk wordt en heel erg gezellig. Ja, en het was ook heel chill, want vanochtend... Of vannacht is Anna niet wakker geworden. Ze werd voor het eerst wakker om 7:15. Super luxe. En heb ik haar gevoed. En toen heeft ze gewoon weer tot bijna 9 uur geslapen. Nou, heel relaxed. Moet de nagels al wel even knippen zo te zien. Ja, zijn ze, dat gaat zo snel, die babynageltjes. Verschrikkelijk. Ja, die nageltjes die scheuren dan op een gegeven moment ook gewoon vanzelf. Ja. Het is dan dat zeggen dat ze misschien heel ongecontroleerd ergens tegenaan heeft geslagen of zo. Maar... Ja, ze krabt nu ook overal aan, dus het kan goed. Maar ze is nu lekker ontspannen aan het drinken. Ze was net met Marco onder de douche. En ze heeft een heel stoer nieuw jurkje aan van Prenatal. En dat is gewoon maat 74 en die past gewoon al goed. Wat wordt je groot. Oké, ik heb een beetje vertraging opgelopen deze ochtend. Maar ik ga nu snel richting Marijn. Ik laat nog even mijn outfit zien die ik draag. Deze hele comfy trui van H&M. Die heb ik echt al heel erg lang. En een nieuwe broek. Dit is een flared van Guts & Gusto. En ik vind deze kleur echt geweldig. En het stofje ook, want het is van fluweel. Ik heb hem in een L besteld, omdat er stond dat hij wat klein viel. En dat klopt ook wel, want hij zit gewoon zoals normaal. Alleen is hij daardoor denk ik ook heel erg lang. Dus ik heb nu hakken aan. En alsnog is het eigenlijk net een tikje te lang. Dus ik vind dat wel een beetje balen. Dus misschien dat ik hem iets laat inkorten, maar goed. Ik ga nu met de auto, dus het kan wel. Ik ben gearriveerd bij Marijn en het is hier echt al een soort van kerstwalhalla. Nou, wij hebben dus nog niet eens de boom, Marijn. Nee, dat vroeg ik me al af inderdaad. Nee, echt erg. Maar het voelt als een hele onderneming nu om hem op te zetten. Ik denk, wanneer gaan we dat doen? Maar we hebben altijd best mee. Het valt wel mee. In december. Ja, maar toch, iedereen die ik ken, die heeft al een boom dit jaar. Ja. Ja, en Marijn heeft wel meer dan een boom. Ik zal het even laten zien. Je hebt heel veel vondelsballen, of niet? Nee. Nul. Oh, huh? Ik heb er wel ingesteld, maar verder is allemaal cheap. Oh, ik dacht dat die zebra dat was. Oh, maar echt superleuk. Mooie lichtjes ook. En je hebt... Zijn dit al je adventkalenders? Holy shit. Ja, ik heb natuurlijk in je vlog gezien. Maar wel heel gezellig. En dat kersthuisje. Stiekem wil ik dat ook. Maar ik ben daar nooit aan begonnen aan die kerstdorpen. Ik heb ook een leenmaxhuisje, maar die heb ik nog niet opgezet. Ik dacht dus dat is echt een leuke onderneming om mee te beginnen als je een kind hebt. Dan kun je het gewoon niet aan jezelf verwijten. Maar ja, dat is leuk voor mijn kind. Leuk voor alles. Gewoon elk jaar één kopen. Voor als een soort van ouder. Dus ik was een kerstdorp. Ja, ik was dus ook al met kerstballen begonnen door Marijn. Want zij tikte me dus op die Sophie de Giraf. Ja, die vond ik echt fantastisch. Ja, die vind ik heel leuk. Als ik een kind had, zou ik die ook kopen. Echt wel leuk. En ik weet zeker dat ik dat nu ook ieder jaar ga doen. Dus als zij het huis uitgaat, kan ze gewoon een hele kerstboom vullen. Ja. Zo'n kleintje. Ik heb een nijntje van Vondels besteld. Het ruikt hier trouwens verrukkelijk. Ik zeg, jammer dat jullie dat niet ruiken. Maar net heeft Marijn in de oven, of in de magnetron, focaccia's gedaan. Waar ben je? Peach. Oh ja, dat is dus een tentje waar ik al eeuwen heen wil. Maar die is altijd dicht als ik in de stad ben. Op dinsdag, ja. Toevallig, ja. Er stond ook een hele rij net. Echt? Ja. Al wel goed voor haar, fijn. Ja, vind ik ook. Ik gun het ze echt. Ja, het is altijd druk daar. Het ruikt verrukkelijk. En ik heb dus ook nog pastel en nata's gehaald. Want als je bij mij komt eten, dan heb ik te veel eten. Oh, wat heerlijk. Dus... Ja, ik heb eerlijk gezegd heel veel trek. Ik was er al een beetje bang voor toen ik je hoorde. Dat heb ik 1 keer eerder gegeten. Want Sanne zei ook tegen mij dat dat zo lekker was. Ik heb het nog nooit gegeten, denk ik. Dat... Maar inderdaad, iedereen zegt al dat het zo lekker is. Ja. Dus dacht ik, oké, ik haal het wel. Oh, geweldig. Dus...
En nog broodjes en donuts, dus... Nou, wat een verwinnaar. Well, I'm all for Christmas. All the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Hier ligt gewoon een hele oorbellencollectie, want Marijn is dus sinds kort aan de slag met zelf oorbellen maken. En het zijn echt van die coole statement oorbellen. Ik vind deze heel gaaf, die vormen. En die marble effectjes, heel cool. Ik heb deze namelijk ook. Oh, die je nu in hebt. Wow, die zijn ook echt goed gelukt. En hier dacht ik echt eerst, het gaat veel te groot zijn. Nee, valt wel mee. Maar ik vind het nu ook heel leuk, hè? Heel leuk. Maar waarmee doe je het nou ook alweer? Of is met dat klein? Oh, met klei. Met Fimo klei. Ja, je zou er gewoon echt een bedrijfje mee kunnen beginnen. Als ja, maar dat wil ik nog niet. Sowieso, nee. Ik heb soms nog wat die oorstekers bijvoorbeeld dat ik de volgende keer aftrek. Je wilt nog even perfectioneren. Ja, en ik weet ook niet of ik het dan zou doen. Omdat ik vind het niet zomaar leuk als hobby en dan is het weer zo. Dat is waar, dat hoeft. Het is soms ook gewoon lekker om alleen hobby's te hebben. Volgens mij ben jij daar sowieso echt goed mee bezig. Ja, ik heb want je bent toch hobby's. Ook aan het tekenen of verven? Ja. Dat vind ik zo goed, want... Ja, misschien stom, maar ik heb dat gewoon niet echt meer. Ja, ik heb wel hobby's, maar dat is dan altijd ook een beetje aan mijn werk verbonden. Dus ik zat ook ik te denken. Ik denk dat veel mensen dat hebben, hoor. Ja, hè? In mijn mastermind hadden we ook iemand de taak gegeven om een hobby te zoeken. Het is echt best lastig. Ja. En heel vaak heb je anders iets van, oh leuk, dan kan ik het delen. Maar dan wordt het opeens weer iets anders. Want precies, dan is het niet meer alleen ontspanning. Ja, dus het is eigenlijk misschien wel goed als je het gewoon alleen nog voor de lol doet. Ik denk het ook. Zijn in ieder geval voorlopig. Ja. Ja. Is zo kut. Dat je al lacht, maar eigenlijk dat het eigenlijk nog net te lang is. Ja. Doe jij wel eens net lachen bij je shoot? We hebben net even afgewassen. Hij zat ook gelijk weer weg. Want dat vind ik ook zo sneu als jij dan zo meteen de deur uit moet. En dan maar die was echt weinig. Ja, het was super weinig. Ik dacht dat het meer was omdat we zoveel eten hadden. Maar het viel allemaal heel erg mee. Ja. En heel lief, ik heb ook nog wat meegekregen. Omdat namelijk... Ja. Oh, ik laat wel even die zien die jij hebt. Pastel de Nata 4. Heerlijk. We hebben net nog even een gezellige foto gemaakt voor het boompje. En het is in één keer helemaal schemerig. Ja, het gaat zo snel. Maar het is ook al 4:30. En 5 uur. Ja, dat is waar. Lekker lang gekletst. Heel lang gekletst. Echt heel gezellig. We hebben ook allebei zo'n app gedownload waar ik op Instagram al een paar keer over had. CoStar. Dat is echt heel leuk. Ik vind het helemaal leuk. Sommige mensen vinden het niks. Maar ik hou dus wel van astrologie. En terwijl ik toch... Ja, tenminste, ik vind mezelf best nuchter. Ja, maar ik vind, maar juist ik vind mezelf niet spiritueel of zo, maar het is zo interessant. Want ik hou heel erg van dingen analyseren. En als je dan stukjes herkent, dan kan je ook soms wat verklaren. Maar ik zie het ook niet zozeer als zweverig, maar meer als een soort wetenschap. Ja, want het is gewoon zo dat het sterrenstelsel toen zo stond. Precies. Alleen, het is natuurlijk wel dat sommige mensen er dan vraagtekens bij zetten of dat dan ook een invloed heeft op hoe jij als persoon bent. Want daar wordt ook iets aan gehangen. Maar ik kan gewoon, ik moet het wel geloven als ik bijvoorbeeld die van ons lees. Ja, niet alles klopt, maar wel zoveel. Veel wel, hè? Ja. Vind ik altijd wel bijzonder. Ik vind dat ook wel heel interessant. Je kan dan ook wel meer leren over jezelf en waar je misschien in kan ontwikkelen en zo. Vind ik in ieder geval. Ik dus ik vind het helemaal leuk. Ik luister nu ook een hele leuke podcast daarover. Die zal ik trouwens even hieronder zetten. Ga ik ook luisteren, denk ik. Ja, ze heeft ook een hele fijne stem. Dus alleen daarom is het al leuk om te luisteren. Ze had toch eerst ook een blog? Ja. Over het gewoon... Fashion. Ja. En toen werd het langzaam iets meer... Ja, astrologie en die kant op. Nu doet ze dat helemaal. Maar ik ga nu naar huis. Ik vond het heel gezellig. Ik vond het ook gezellig. Echt leuk. Leuke Sinterklaas afspraak. Ja. Anna, er lag een cadeautje van Sint en Piet in de brievenbus. Kijk maar. Ga jij het met papa openmaken? Die is voor jou. Niet zullen toevallig, we het samen uitpakken? Toevallig niet van opa en oma of zo. Nee, van Sint en Piet. Kijk. Goed zo. Goed zo. Heel goed. Moet je ook dit... Oh, pak jij dit stukje? Goed zo. Nee, dat is het cadeautje niet hoor. Nee, dat is het cadeautje niet. Het cadeautje zit hierin. Pak hem maar deze. Die. Goed zo, hou vast hè. Kom op, hou vast. Ja. Heel goed. Nee, dat vind ik zo leuk. Dat is ook het cadeautje niet. Dat... Ja, weet ik. Maar dat is niet het... Nee, dat is niet het cadeautje, schat. Hoppa. Die is lief. Wat is dit nou? Nee, oh, je pakt het verkeerde. Ah, kijk eens. Die is leuk, hè? Oh, wat schattig. Ja, kijk eens. Dankjewel, Sint en Piet.
Ja, dat moet je wel zeggen. Je hebt er niet eens voor hoeven zingen. Ja, ze heeft vandaag wel gezegd la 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 la. Dat dan weer wel. Kom in de buurt. Het is zover. Ik ga een kaasvlee eten. Ik heb dit al heel lang gecraved. Ik heb nu al, even denken hoor, ja, ik doe eigenlijk al nu 4 maanden dit dieet met 1 weekje pauze. Maar dat is 3 maanden geleden. Toen gingen we dus testen hoe het ging. Ja, dat is 4 maanden. Maar nu is het dus 3 maanden aan ingesloten. En wat ik het meeste mis is kaas. Ga ik eerlijk zijn, ik hou af en toe heel erg van kaas. Toevallig heeft vorige week ze voor ongeluk iets op de opvang gehad waar koemelk eiwit in zat. Heeft ze direct gegeten en daar heeft ze geen reactie op gehad. En? Vorige week hebben we ook een keer getest met gekolfte melk van voor ik het dieet deed. En ze heeft geen pijn of last gehad, maar ze kreeg wel weer klotsen, zeg maar, in haar maag. Maar dat was het enige. Aan de andere kant, daar weer voor was ze dus toen bewezen eten bij een vriendin. Ja. En die nacht had ze ook in één keer dat ze heel erg ging klotsen. Ja. Maar daar zat echt niks van het koemelk eiwit in. Dus het kan ook weer toeval zijn. Ja, dus dat weten we niet zo goed. En we willen toch even kijken hoe het nu zit. En nu zit ze echt wel goed in haar vel al een tijd. Dus we dachten, dit is wel een goed moment om te testen. We moeten het ook een keer testen. En via de borstvoeding krijgt ze het dan eigenlijk het minst direct. Want anders moeten we het direct aan haar geven. Want de meeste kinderen groeien dus over die koemelk eiwit allergie heen. Binnen 0 en 1 jaar, zeg maar. Dus het kan ook nog wel even duren. We kunnen ook zeggen dat het langer duurt. Maar we gaan het zien. Nu. Dus ik ben benieuwd. Ik ga er wel van genieten. Ik ga, ja, dan sta ik mezelf ook in. Dat moet je toch doen. Zeker. Als eerste de patat. En ik kan ook weer lekker deze mayo eten. Want ik kan ook weer gewoon ei eten, kwam ik achter al een tijdje. Geniet je een beetje van je kaassoufflé? Ja. Wel heel lekker. Gelukkig. Je zei wel van, ik hoop wel echt dat hij niet tegenvalt, dus... Maar ik moet ook wel echt zeggen dat in een heleboel dingen heb ik nu ook wel zoiets van... Omdat er zulke goede vervangers voor zijn, ga ik ook echt gewoon sowieso dat veel minder eten. Want ik vind dat gewoon niet meer nodig. Bijvoorbeeld, zoals die havermelk in mijn koffie vind ik eigenlijk gewoon veel lekkerder. Dus ik vind dat heel chill om te weten. Ja. En in mijn havermout vind ik ook havermelk helemaal prima. Dus eigenlijk vind ik dat heel fijn. Alleen kaas moet ik gewoon eerlijk zeggen... Ja, ik denk niet echt dat ik dat kan missen. Nee, prima toch? Ja. Ik denk dat kaas sowieso beter is dan vlees. Mm-hmm. Hoewel... Mm. Nou, ik zei denk dat heel stellig. Denk het wel. Ja, maar uiteindelijk... Ja, er moeten natuurlijk koeien voor gehouden worden. En die koeien zorgen voor al dat waterverbruik. Ja. Dus... Maar ik wil best wel minderen in kaas. En zeker ook wel in vlees hoor. Maar ik vind allebei wel te lekker. Nee. En... Een lekkere foute kerstfilm. Ja. Moet je echt wel een kerstboom gaan neerzetten of zo? Want nu staan alleen maar 2 kalenders waar niks mee gebeurt. Schat, ik stel ervoor. Wat is er? Ik stel ervoor, en daar ben ik eigenlijk nog steeds voor, maar goed. Om alvast de boom op te zetten en dat we dan morgen de lampjes en de pannen doen. Maar de boom, alleen de boom opzetten? Misschien ook de lampjes. Ik dacht, dat dan hoeven we dat heen en weer niet te doen als Anna wakker is. Maar jij zei, morgen. We kunnen het ook al niet doen. Zullen we het dan maar niet doen? Ja. Maar jij wil eerst toch je adventkalender openmaken. Ook adventkalender. Maar jij ook adventkalender? Ja. Oké, maar warme chocomel. Ja, nee. Is het warm? Van Alpro, toch? Nee, die andere... Oatly. Nu de vraag, is het warme chocomel of is het hete chocomel? Ja, heet. Ik mag maar even. Ja? Oké. Okay. Ik had voor de zekerheid had ik ook maar een heel klein nipje genomen van jou. En toen dacht ik, dat waren dus die bubbels die eruit kwamen. Ja. Nee, dat niet. Niet mijn tong verbrand. Hoe werkt het scherm voor jou eigenlijk? Ja, oh, zo. Ja. Oh, daar werkt hij. Hallo. Hallo. Ik krijg de hele tijd zo'n vierkantje om mijn ogen heen. Dat is wel grappig. Dus daar is het scherm. Daar. Ah. Je kijkt dus niet naar de camera. Ik moet daar naartoe kijken. Mm-hmm. Daar. Was wel handiger geweest als die erboven zat. Ja, dat is, vind ik ook wel. Want bij die daarboven, dat had mijn vorige camera wel het voordeel dat het dan niet echt opviel als je een beetje boven de lens keek. Maar opzij valt echt gelijk. Opzij meteen meer, hè? Ja, ik moet wel zeggen, 2 weken geleden ben ik er heel bewust op gaan letten. En nu ben ik het wel bijna gewend om het niet meer te doen. Maar ik heb ook meer de neiging om iets schever te gaan filmen of zo. Nee, ik nu ook.
Nee, ik hoef het altijd denk ik niet. Nou, okay. Is het jou? Ja. Is het jou? Is het jou? Oh, even kijken hoor. Doe ik het even zo. De vorige twee vakjes hebben jullie niet gezien. Hoezo maar dat niet? Waren een, want toen vlogde ik niet. Oh. Dat waren een nagelvuil en een douchepuff. Dus ik vind op zich, het was wel een goede nagelvuil, niet zo'n goedkope dunne. Oh, ik moet even zo zitten hoor. Zo. Maar wel zoiets van, het zijn wel twee een beetje opvul cadeautjes achter elkaar. Dus ik hoop nu in ieder geval wel echt van, cadeau. Ik zag hem in één keer. Wow. Tuurlijk. Nee, echt. Je hebt hem al eruit gehaald, hè? Nee. Tuurlijk. Zoiets zou ik nog nooit doen. Ik denk dat dit zo'n lip butter is of zo. Lip butter? Ja. Yeah. Het heet echt een lip butter. Dus je hebt hem er wel uitgehaald net. Niet, oh mijn god, weet je, hij zit bij gewoon... Jij bent, jij bent al eerder geweest. Letterlijk net wow. Zo'n biertje teruggestopt. Wow. Ik zei nee, dat vind ik heel nep. Wow, dat kan toch niet, joh. Je in je kalender zat. Hij had het nog vast in de koelkast gelegd en heeft hem teruggestopt. Echt waar, zit helemaal... Ik heb het nog niet open. Ik heb er helemaal... Bewijs is hier, want er zat nog een ziel. Ah. Oh, lekker. Ik heb helemaal geen bier eruit gehaald, joh. Wil jij hem dan open? Moet ik hem open doen dan? Jij denkt zeker weer dat jullie het nog hebben. Hè? Huh? Deze is voor mij. Ik wilde hem niet eens. Ik wilde hem niet eens hoor. Jattendief. Dat is wel schattig hoor. Oké, dan ga ik. Okay. Dan ga ik maar hoor. Zal ik hem voor jou openmaken? Oh, dat vind ik ook prima. Dag 5. Nummer 5. Wat zit erin? Hier heb ik kruidnoot in. Er zitten nootjes in. Hey. Ja, dat hebben zij echt gedaan, hè? Oprecht wel, trouwens. Ik vind ze wel allemaal heel mooi eruit zien bij vormgeving. Oprecht zat er echt oprecht in. Zat dat erin. Ik dacht al, want ik zag het net op tafel liggen en ik dacht, wat een grotere verpakking. Wat cool, man, ze. Ja, vind ik wel leuk. Dit is de Aztec Hot Chocolate. In Imperial Stout. Dus jij hebt ook een beetje hot chocolate. I know. Maar dan koud. En ik heb ook hot chocolate. Ik weet niet aan dat je deze moet verwarmen, toch? Nee, hij is wel, deze is wel koud. Ik kreeg een reactie van leuk iemand. Design. Wiens vriend ook deze kalender heeft. Oeh. En ik ben heel benieuwd of hij een beetje dezelfde biertjes heeft tot nu toe. Dus laat even weten, vriendin. Vriendin. Oh, nice. Er zit ook echt iets van cayennepeper, cayenne chili. Zag ik ook. Ja. Noise. Nice. Time to beer. Time to do hot cacao. Hot de cacao. We hebben besloten dat we om 10:00 s'avonds de boom in elkaar gaan zetten. En misschien lichtjes verder nog niet versieren of zo. Dat doen we morgen. Maar in ieder geval vaste boom. Dus we hebben de plek even vrijgemaakt. Hier komt hij, zoals ieder jaar. Gelukkig kan dat nog steeds. Nu is het alleen wat voller, want hebben we ook deze hysterische box altijd hier. Dat doen we natuurlijk onder het genot van kerstmuziek. Onze kerstboom is altijd wel een beetje triest zonder versiering. Het is een vrij kale kunstboom. Dus maar goed, hij past hier gewoon heel fijn qua formaat. Want hij is wat smaller, niet super veel ruimte. Dus volgens mij is dit, we hebben hem al sinds we hier wonen, toch? Zit hem al de vijfde keer dat we deze opzetten? Volgens mij wel, ja. Dus we maken er wel goed gebruik van, in ieder geval. Gaat altijd toch sneller dan ik denk. En ja, zoals je ziet, die stukken waar dus zeg maar het volgende deel erop komt, zijn altijd gewoon een beetje kaal. Maar dat lossen we meestal op door er wat meer lampjes te doen. En op zich, het gaat nog wel. En dit is de verlichting die we hebben. Warm wit. Deze hebben we 3 jaar geleden gekocht of zo. En dit is echt ideaal, want dit is zeg maar zo'n string. Met van die kleine fijne lampjes eraan. Dat vind ik echt ideaal. Ik kan me niet meer voorstellen hoe we dat vroeger deden. Dat je ze gewoon aan de boom moest klippen per lampje, weet je wel? Dit is veel handiger. Ja, echt, wij hadden dat. Dan moest je met zo'n knipje, moest je gewoon elk takje. Maar dan had je dus ook veel minder lampjes, maar allemaal grote. Ja. Yeah. Maar jouw ouders hebben wel van die leuke, maar die lijken ook echt op kaarsjes. Dat ziet er dan wel weer schattig uit. Come on in, come on up, come on over. For the merriest time of year. Come zo typisch, we waren bezig met die lampjes. En toen had ik halverwege zoiets van, nee, dit komt helemaal niet goed uit. Dus toen zijn we weer helemaal opnieuw begonnen. Maar nu ben ik best wel tevreden. En eigenlijk vind ik gewoon de boom zo met alleen lampjes ook altijd wel iets heel moois hebben. Maar ja, we dachten, we zijn nu toch bezig. En we zijn echt pas een kwartier bezig. Laten we dan toch ook maar gaan versieren.
ik. Er moet nog wel één kerstbal in. En dat is degene die Anna er zelf in mag hangen. Haar eerste echte kerstbal. Hoewel ik me dus opeens realiseerde toen ik dat beertje in de boom hing. Dat volgens mij die vorig jaar met de gedachte had gekocht dat die voor ons kindje zou zijn. Maar goed, nu dan bewust eentje die voor Anna is. Dus die gaat ze er zelf in hangen morgen met onze hulp. Maar ik ga bij deze wel deze vlog afsluiten. Volgens mij, ik weet niet of die is niet heel lang denk ik. Maar ik denk wel dat ik een vlog gevuld heb. Dus ik hoop dat jullie hem leuk vonden weer. En ik merk dus, omdat ik morgen bijvoorbeeld waarschijnlijk ook weer wil vloggen. Dat ik al zoiets heb van, zou ik niet stiekem toch meer dan 3 vlogs per week uploaden. Maar nou, ik houd in ieder geval qua belofte bij 3 vlogs per week. En wie weet worden jullie een keer verrast met een extra vlogmus. Maar ik durf dat nog niet helemaal te zeggen. Voordat je weggaat ben ik heel benieuwd of jij een favoriete kerstbal hebt. Of kerstornament. Het hoeft natuurlijk niet een bal te zijn. Wij hebben ook allemaal figuurtjes bijvoorbeeld in de boom hangen. Laat me vooral weten hoe die eruit ziet in de comments hieronder. Ik ga dan helemaal een boom visualiseren met al die dingen erin die jullie noemen bij elkaar. Lijkt me echt heel grappig. Kunnen we samen een soort hele grote kerstboom maken met al die ornamenten. En dan hoop ik dat jullie ook weer kijken naar de volgende vlogmas. Doei doei! Making our Christmas memories.